Goedenavond. Dag André. Huub Diederen. Ja, dat klopt. Voorzitter van Trilligran. Want dit jaar hebben we weer de korenwolf mogen uitdelen aan de beste teler, brouwgaarsteler van Limburg. En dat is dit jaar geworden Dre Derks uit Roggel. Een stukje uit de buurt, maar wel Limburg, midden Limburg. Ja, dat is midden Limburg. Maar het is een van de noordelijkste telers van Trilligran. Dus, kun je even iets vertellen voor de kijkers van Gulpen 2.0 over Trilligran? Ja, Trilligran is eigenlijk een coöperatie van een groepje boeren, telers. Die hebben zich verenigd in een groepje en ja, die heten dan Trilligran en die telen dan voor Gulpener alle brouwgaars die Gulpener nodig heeft onder het AMK Milieukeur. En dat wil zeggen dat we toch vrij streng worden gecontroleerd en daar voldoen we helemaal aan. Dus, en dat brengt als teler ook nog iets meer op? Ja, dat brengt zeker iets meer op, want de kosten gaan niet voor de baten. Dus op zich moet het toch wel iets meer opbrengen, want het kost ook iets. Het kost meer moeite, registratie, daar zijn we toch een hele tijd mee bezig voor als teler een goed product te leveren. Ja. En hoeveel in totaliteit telen jullie zeg maar per jaar? We telen ongeveer een dikke 400 hectare brouwgaarst en dat levert ongeveer 2400 ton op. 2400 ton. Oké. Goed, hey, bedankt. Laten we even kijken, die mooie korenwolf. Dat is een hele mooie korenwolf. Goed, ik wil hier weer afsluiten. Prima. Bedankt. Goed zo.